Ik heb gisteren een gesprek gehad met het clusterhoofd, Snijdend. En daarin heeft ze me verteld dat ik boventallig ben verklaard. Ja, Dat is boventallig verklaren. klopt. Ja. Die functie komt te vervallen heel dan? Ja, de functie komt te vervallen en daarmee dus ook mijn baan. Ja. Weer dat de eerste uitdeling of hoe gong zo'n gesprek? Nou, het was natuurlijk wel de inleiding en je wist dat het zou komen, het gesprek. Maar nee, is keurig verteld en ook het traject hierna, hoe dat verder afgelopen of hoe dat verder gaat lopen. Dus ja, dat heeft ze er allemaal bij verteld. Ja, ja. Wat dacht je toen? Nou, ik was al wel een beetje voorbereid. Ik wist al wel eerder dat de functie zou gaan vervallen. Dus ik wist dat de boventalligheid eraan kwam. Maar ja, het blijft natuurlijk niet leuk. Je moet afscheid nemen van de Sielsberg in principe. En dat wil je natuurlijk liever niet. Nee. Voor mij hield het net, maar dat viel wel heel dubbel. Ja, want ik had juist krijg zo, nou ja, Monique wist het al een beetje, maar ik moest juist er inderdaad in afwachting, word ik ergens naar daarop als ik boventalig ben, ja of nee. Maar ik had juist er niks jet en voor mij betekende dat dus juist dat ik bleef mij. Dus dat weer wel een rare, spannende ervaring. Ja, het is een hele rare dag geweest. Collega's om die heen is juist wel dat die vaak gesprek maakten. En zelf bleef ze in afwachting, ja, zo het wel, zo het net. En juist kwam uiteindelijk dan wel het verlossende wut. Maar daar zit wel de hele dag in spanning. En dan is het gewoon heel vervelend dat het zo gaan moet. Ja. Want nou van de morgen zit bij hetzelfde bureau. En dan die ene bloot je wel en de worden net. Ja, dat is heel dubbel. We werken altijd, we zijn een heel mooi team, we werken samen. En het is gewoon heel stoer dat die ene nou, dan zie je ons bergen als verlitten maat en de oor mij blijven. Ja. Maar goed, die ene is blied van de oren. En dat is gewoon heel dubbel. Een heel dubbel gevoel. Nou, je snapt wel dat er gewoon niet een andere keuze is. En ik denk dat het heel mooi is dat de Sielsberg nog wel doorgang kan vinden. Dat het niet helemaal stopt, want dat was misschien ook wel, had misschien ook gekund. Maar er is wel een heel mooi concept ontwikkeld om toch verder te kunnen gaan. En ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. En dat is denk ik mooi dat dat kan. En ja, de consequentie is wel dat je met minder mensen nu moet. Ja, dat is voor iedereen die het betreft natuurlijk heel vervelend. Maar dus ook dat is een dubbel gevoel inderdaad. Ja. Wie had dat voor jou? Ja, precies hetzelfde. Hè? Want we begrepen al, er moet iets gebeuren. Ja, we konden staan net verder. En we zijn gewoon ook heel blij van de regio. Dat het ziekenhuis zou blijven kan. En maar het blijft een dubbel gevoel van dat er zoveel mensen nog hun baan verliezen in deze regio. Maar het is wel mooi dat het ziekenhuis zou bestaan blijven kan. Ja. Die gesprekken zijn ook in. Er moet een stuk of 120 plak vinden, dus dat is de komende dagen denk ik nog. Verneem je daar nog wat van om je heen? Hoe is het dan daar als je hoort? Ja, er zijn nog gewoon die met het nog misschien te jaren krijgen. En je merkt wel aan de mensen dat mensen gespannen zijn en het wil maar zitten. Mm-hmm. Ja. Ja, het zijn rare dagen en vooral denk ik op een afdeling waar veel mensen het te horen krijgen. Ja, daar hangt natuurlijk wel een hele bedrukte sfeer. Wat voor afdeling ben dat dan? Nou, bijvoorbeeld de verpleegafdelingen. Daar zijn veel verpleegkundigen die te horen hebben gekregen dat ze boventallig zijn. Dus ja, daar heerst natuurlijk een hele aparte sfeer. Ja, dat is gewoon zo.